Beste Puinensjellers, hier is terug de prins van 2026, prins Paul II. Gewoon applaus. Hierin zit de nieuwe jeugdraad van 2026. Wij stellen Geert en ik voor nemens minder dan prins Xavi I en prinses Ivy. Goed ervoor, Puinensjellers. De Puinensjellers. Voorstellen heb ik terug al gedaan. Ik zie de prins is erbij. Zijn de dorslust hoog eten. Het was nog even duur door net ervoor of er wel zo komen, ja of nee? Nou, het was inderdaad kantje boord. Want afgelopen donderdag zat onze prins nog in Colombia. Want zijn vlucht was geannuleerd afgelopen dinsdag. Alsjeblieft, zeg. Dus maar we zijn natuurlijk ontzettend blij dat onze hoogheid toch veilig weer in het Puinensjellerslijn is aangekomen. Ja, maar dat is juist toch wat die lui eigenlijk van net ervoor kennen. Die zorgen gewoon dat die vlucht doorgaat. Dat de prins tijdelijk landt. En dat er ook tijdelijk hier in het vastelovensgeveer zwemt. Nou, wat ze gedaan hebben, dat weten ze nog niet. Maar die hebben het vliegtuig van Willem-Alexander gebroken om de prins hier te krijgen. Dan heeft er nu tenminste eindelijk een fijne prins in te zijn. Ja, dat bedoel ik. Oh, Dat bedoel ik. wilt zijn de dorslust hoog het zich even voorstellen aan de kijkers van TV11? Ja, zeker. Ik ben prins Paul II. U weet het woord van CV de Puinensjellers. Wie deze? En wat hebben ze gedaan in Colombia, dat ze zoiets... Ik heb gereisd. Mijn vriendin is een backpack in Zuid-Amerika. Oh. Ja, het leek me leuk om voor de feestdagen even naar te gaan. Maar het was inderdaad nog even kantje boord of ik wel op die terug zou zijn. Want ik kreeg dinsdag te horen dat mijn vlucht was geannuleerd. Dus het was even binnenknippen. Maar gelukkig ben ik hier vandaag. Oh, zo? Ja. Hey, en wat doe je toe in het dagelijks leven? Ik ben fotograaf. Fotograaf? Ja, fotograaf, ja. Zoals ze het voor Wim en van meer kunnen maken dan? Oh, dat kunnen we wel een keer regelen, ja. Maar het werd moeilijk, hè? Kan Hij wel. daar rekening mee. Kan wel goed. Dat werd geen selfie, maar een selfie. Ja, dat werd het heel bijzonders. Kans voor de bekken. Ik zie in de duizend dit jaar niet de lijn, dat 3 jaar gedaan. Zeker. Ik zag ze net naar buiten komen gevlogen. Hebben ze met de sport te maken of zo? Nou, ik ken eigenlijk iedereen van mijn adjudant al van Vreuggraaf en Ettervoort. Maar ik denk dat sport wel een mooi onderwerp is. Want we hebben vroeger altijd op straat gevoetbald samen. Dat was natuurlijk nog een dingetje, dat is nu het minder boete. Maar wij zijn op straat samen opgegroeid. En daarbij was voetbal wel een dingetje, ja. Stel ze heel even voor aan de kijkers. Hier staat Twan. Beste man. Daar staat Geert. Geert. En daarachter staat Bart. Dat zijn Alsjeblieft, zeg. En de Riedijnen van de drieën. Want die zijn er geen nuchtere bij staan. Nee. hadden. Zo zijn we geboren. En dan een Weerse prins bij zo'n fijn vereniging. Ja. Wie gaat dat in zijn werk? Nou ja, ik kreeg in mei kreeg ik al een appje of ik een keer op gesprek moet komen. En ja, dan kreeg ze natuurlijk net zomaar een appje of je wil komen kallen. Dus toen begon ze natuurlijk wel een belletje te rinkelen. En daar hebben we eigenlijk maar nog geen seconde over na hoeven te denken. We dachten, ja, die kans kreeg ze maar één keer. En ja, die heb ik meteen met 2 aangegrepen. Dus we gaan met z'n allen een mooi seizoen ervan maken. Ja. En dan ging ze natuurlijk in Durban en dan ging ze dat tegen iedereen vertellen. Nou, daar heb ik nog even mee moeten wachten, ja. Gelukkig is in mei nog niemand met vastelovend bezig, dus dat was nog wel makkelijk om het geheim te houden. Maar de laatste weken begint ze wel te kriebelen en dan begint ze echt wel na te denken dat mensen dingen denken of zo. Maar dat zit vooral hier natuurlijk, hè. Ja. En heb ze dan ook een spreuk in die... Zeker, ja. Wil ze weten? Nou, dat zeker. Ja. Heel Limburg wil het weten. Goed, dus, mijn spreuk is, vastelovend laat ik niet zitten. Ik hoor het niet. Dat doet niet. Nee, de microfoon zit er langs. Ja. Zeg nog eens. Vastelovend laat ik niet zitten. Dat shit heb ik gehoord. Ja, hij gaat aan. Ja, hij zit vandaag helemaal de tel. Doe er nog maar een keer bref. Heb ze de haven nog gezet? Ja, het hoorde we hangen. Ja, nog een keer. Dat is het. Nog Ja, een ja. keer dan. Komt er aan, vastelovend laat ik niet zitten. Hey! En dan heb ze zeker nog
nog heel veel vuur met de vastelovend. Zeker, ja. Door de prinsen bij jullie ook zingen, net wie een remunt. Nee, dat doen ze niet. Nee, dat wil ze mij niet Ja, willen ik zeg zeggen. niet dat ze remunt wel kunnen zingen, maar Ja, ik ben hoe is blij dat dat, gebroekelijk? blij dat er geen mensen komen opdagen, dus laat ze wat echt gaan doen en zeggen. Ja, het kan niet zo zijn dat ze en zingt en een zus vliegen. Dat kan Dat niet. kijk je, dat zijn twee dingen. Dat was wel de betere spreuk geweest, Wim. Wat ik zo hoor, hoor. Ik zie in ze vliegen. Ja, ik heb ze zien vliegen. Ja. En er staat natuurlijk nog iemand 90. En toen was tegelijkertijd uitgeroepen met de grote prins, of niet? En ik zocht het gekwam uit een verkleeddoos. Wie gaat dat sinds nog die vader en moeder gang hebben ze gedacht? Wordt die jongen even prins werden of? Ja, mijn papa is jeugdopleiding en ik wil al heel graag prins. Ik wil al heel lang heel graag prins werden. En mijn stiefzus is ook jeugdprinses. Wat zei ze op school ervan dat ze prins was? Dat vond je ook allemaal heel leuk. Ja, hè? Ja, Ja, dat denk ik ook. ja. En nu gaat ze de hele vastelovend met de grote prins met, of ga ze ook alleen dingen doen? We gaan altijd met de grote prins, maat. Ja, joh. Ja. En waar ik opviel tegen een jonge dame neven zich staan. De grote prins niet. Alleen 3 van die mannen neven zich staan. Ja, ja. Wie is dat eigenlijk? Dat is mijn jeugdprinses Ivy. Oh. En zit je bij elkaar op school of niet? Nee, dat is mijn stiefzus. Ach, hier. Kijk. Alsjeblieft. Nou, dan willen we die toch ook nog even gaan vragen. Hey, en wie voelt het om prinses te zijn? Ja, heel erg leuk. Ja, hè? Ja, want ik weet dat de meeste meisjes, die willen geen prinses zijn. En dan zoeken we dan prins bij je. En dat zou wel staan. Wat verdikkie. Ja, dat is een schoon gezelschap. Dus het is gaat voor de voorzitter of de vorst van de vastelovensvereniging. Ik denk dat schoot even nou. Want we missen die prinses, want we hebben Wim niks te kussen. Ja, ik heb begrepen dat ik naar Colombia moet ervoor. Dat doe ik wel. Dat doe ik wel. Makkelijk. Jongens, heb je nog het speciaals voor met de vastelovend? In principe een druk programma. Maar de dingetjes die ik als eerste te binnen schieten. De 24e hebben we een revueavond. En Uttervoort, een soort van bondjeavond met leuke acts. En dan 8 februari natuurlijk de prinsenreceptie. En de 15e hebben we de optocht en dan lekker een feestje maken in Uttervoort in de zaal. Dat zijn de eerste dingen die ik even te binnen schieten. Ik weet niet of Jim dat nog wilt aanvullen. Kijk, prima gedaan. Nou, goed. Hey, en de prinsenreceptie, geldt dat ook voor de jeugdprins? Of? Zeker, ja, die zijn er erbij. ook weer, ja. Absoluut. Ja. Oh, dan staat hier nog het te gebeuren. Ja, Wim. Die ook. Er is dus maar één ding te zeggen. Hè. Met zo'n gezelschap voorop staat De heel eerder op de kop. Ja. Komt goed. Bedankt dat jullie waren. Een hele schone Dankjewel. vastelovend.